Ik ben live op tv. We staan op de puisboot en we gaan naar het starteiland. De mensen zijn alle leuk, hè? Bij alle keer hebben ze een lol in. Ze gaan alle keer leuk naar het eiland en daar heb ik een ietsje. Dus, en een borreltje aan boord, dus het is helemaal geweldig eigenlijk. Ja, de buisboot. Op zich simpel, maar functioneel bootje, bar, noem alles maar op. Dus ja, het voornaamste hier. Het is zo geweldig hier. Dus dus zelf ook een beetje van het feesten. Ja, zeker wel. Zeker wel. Doe best weer mijn hele groep. Ja, klopt. Wij zijn hier vanuit Special Care. Ben wij hier even een dag fruit. Ja, en nu zei dus dat je fan is van Omroep Friesland, toch? Ja, echt wel. Sowieso het stukje nou op een boot, dat is al hartstikke leuk. Dat is al een hele beleving op zich. En daar gaan we natuurlijk even naar de scootjes en lekker ijsje eten. En dan hebben wij weer een leuke dag voor Joert. Oh ja, ik hou van de zeilbootjes. Dat vind ik echt leuk om te kijken. Ja? Ja, kan ik hiervan genieten. Nou, we zijn veilig maar wel. Ja, helemaal veilig en wel. Heb je eens gezien hoe we dat gedaan hebben? Ja, dat wie vakmanschap. Ja, mooi hè? Ja. Geniet echt van deze leuke week.